Het werkt gewoon op je lachspieren. Ja. Want het lijkt alsof je je kin niet kan bewegen. Ja. Dat kan er inderdaad. Ja. Rebels on me! Rebels on three! One, two, three! Rebels! In Chicks on Screen duiken de meiden van Chicks in the City in een voor hun onbekende wereld en gaan op onderzoek uit. Gaat het ze lukken zich te verplaatsen in een ander? Hoi, Josephine. Hi, kan je ons vertellen waar we vandaag zijn? We zijn vandaag in Rotterdam, bij de Rebels Rotterdam. We werken voetbal voor vrouwen. Is het heel uniek dat we in Rotterdam een team hebben of zijn er meerdere teams binnen Nederland? Voor vrouwen is het best uniek inderdaad. Voor mannen is het al jarenlang eigenlijk heel bekend in Nederland. En voor vrouwen begint het nu langzaam een beetje te groeien. En dat proberen we eigenlijk gewoon langzamerhand een beetje uit te breiden. Het beeld van Amerika voetbal wat ik zelf had, was eigenlijk een heel ruig spel. Dames die elkaar omver rennen, dames die elkaar bijna geen ruimte geven, ook binnen het team niet. Ik denk als je gewoon op Instagram het zou indrukken, dan zie je natuurlijk de ruige beelden, want dat is wat ze filmen. Hoe kwam je op deze sport? Ik heb een jaar in Amerika gewoond en daarbij krijg ik een beetje kennis gemaakt met de sport. Ik zag ook veel jongens het allemaal doen en eigenlijk wilde ik het zelf ook heel graag doen. En toen ik hier toch in Nederland was en het zag, dacht ik eigenlijk van ja, nu is eigenlijk wel mijn kans om het gewoon zelf te gaan doen. Ik dacht dat het heel ruig was, dat ze elkaar zouden tackelen bij elke seconde. Dat ze elkaar omver zouden gooien en ja, dat je echt onder de blauwe plekken thuis zou komen. Wil je anders even meedoen? Ja, mag dat? Ja, zeker. Ja, dat lijkt me wel. Ja? Top. In mijn hoofd komt op een jongensport, maar meiden kunnen het vast ook heel leuk doen. Meestal denk ik gewoon aan die gespierde mannen die het doen. Maar natuurlijk kun je ook gewoon denken dat vrouwen ermee bezig kunnen zijn. Want de vriendin van mij doet het ook. Nou, ik zou toch wel eerder zeggen dat het voor jongens is. Omdat het meer fysiek is. Ik vind dat alle sporten door iedereen gedaan kunnen worden. Ik bedoel, dat is niet per se iets waar een gender aan is verbonden of zo. In eerste instantie denk ik eigenlijk alleen aan mannen. Maar we zijn independent women. Dus ik vind dat vrouwen dat eigenlijk ook gewoon kunnen doen. Vrouwen kunnen dat ook wel, ja. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, nou. Trainer, dat was een man. En toen wij vroegen hoe dat kwam, dan is het toch een mannensport. Hij komt zelf ook van een mannenteam af, waar hij ook gecoacht heeft, ook voor het Nederlandse team. Dus uiteindelijk komt daar wel de ervaring vandaan. Ja. Dat vind ik dan toch wel weer jammer. Dan denk ik, dan heb je zo'n vrouwenteam inderdaad. En dan is je trainer, hij is waarschijnlijk hartstikke goed, dat zal het niet zijn. Maar dan denk ik, had het leuk geweest als daar een pittige tante bij had geweest, die hun dat dan allemaal leert. Dus dat is dan wel weer jammer dat daar de hand wel weer bij de mannen ligt. Ik denk omdat er zo weinig zijn is, omdat toch een beetje in het idee ervan. Het ruigen, het op elkaar tackelen, dat het toch wel mensen een beetje angst aanjaagt, denk ik. Wat je aan? Ik mocht zelf ook meedoen. Ik vond het heel spannend. Ja. Oh, wat erg. Bij het schoudergedeelte dacht ik eigenlijk dat als je die aantrekt, dat dat heel zwaar op je lichaam weegt. Maar dat is helemaal niet. Oh, dit lijkt wel zo'n pak als je friet of zo moet kopen. Is ook een optie. Het belangrijkste is je schouderbescherming, die je nu ook aan hebt inderdaad. Dat is even ongemakkelijk, maar ja, die is wel heel belangrijk. Het zit raar, maar het is niet vervelend. Ik vond de helm erger. Die werkt echt op je lachspieren, die trekt echt je kin naar achter, zodat je hoofd goed vast zit. En ja, daar moet je gewoon om lachen. Dat zit heel raar voor het begin. Ik zou hier meer stress van krijgen dan dat hele gebeuren om je lichaam. We hebben heel veel mensen last van dit is echt. Dat is een buitenboordbeugel. Ik kreeg ook echt een lachkick. Daar begon ik ook echt gelijk mee. Ik zei, oh, en ik bleef ook zo doen aan die helm van, hè? En toen zei ze ook, ja, dat komt door die kin, brace-achtige vorm ervan, ja. Dus, je hebt nodig de juiste schoenen, een paddingbroek, schouderbescherming en de helm. En dan mag je meedoen. En dan nog een beetje. En een beetje. Maar die hebben we nu niet. Die hebben we niet. Top. Meer jongensachtige meisjes dan niet echt van die meisjes. Een beetje vrouwen die lef hebben en durven. Als ze maar niet zeuren om haar en nagels, dan kan elke vrouw het. Omdat ze anders bezig zijn met make-up en die andere meisjes zijn dan gewoon bezig met voetbal en zo. Stoere dames die denken dat ze gewoon alles aan kunnen wat ook zo is en gewoon doen wat ze willen doen. Zo'n lief meisje die niks durft, die niet zo snel op dat veld rennen. Er zijn heel veel vooroordelen, vooral dat vooral de grotere vrouwen het zouden doen en dan vooral lesbisch is vaak de opmerking. Maar in ons geval is het vooral heel divers en dat maakt het eigenlijk zo leuk ook. En denk ik ook leuk voor mensen om daar naar te kijken. Ik had niet verwacht dat er
meiden in zouden zitten in zo'n groep met make-up op of echt vrouwelijk. Maar die zaten er ook gewoon tussen. Dus we hebben kleine vrouwen die heel snel kunnen rennen. We hebben grote stevige vrouwen die echt iedere vrouw omver zouden kunnen duwen van elk formaat. Meisjesachtig. Een beetje tomboyachtig. Dat is echt van alles wat. Toen dacht ik wel van, oh, oké, het is echt gewoon een sport voor iedereen. Het is helemaal niet wat je in je hoofd hebt door internet of door wat verteld wordt. Dus dat was wel leuk om te zien. Vaak leg ik het ook gewoon een beetje uit hoe wij dan, ons team is. Waarom het ook zo is dat wij heel veel diverse mensen hebben. Want er zijn heel veel soorten posities waar we gewoon heel veel soorten mensen voor nodig hebben. Niet zo streng op. Girl, this is your moment to shine. Je gaat kapot hard. Ja. Ik was in het begin bang, dat zei ik ook tegen de dames. Oh, niet met hem ver rennen, niet tackelen, alsjeblieft niet. Daar moesten ze ook wel om lachen. Dus ik ga daar recht heen en dan schuin. En dan mag ik... Ik loop met je mee, ze hoeven mij te leggen. En als ik maar daar, als ik schuin ga, moet ik wel draaien naar die bal, denk ik. Waarom sta ik met links voor dan? Ik was wel eerst bang, ik dacht, oh, dat hou ik nooit uit. Maar toen ik eenmaal de rondjes begon te doen, wilde ik eigenlijk wel door blijven gaan. Want ik wilde die bal vangen, maar dat lukte niet. Ik weet gewoon niet waar ik kijken moet. Ik zie zoveel. Nou, nog een keer. Tot de gele lijn. En dan zo. Sorry, ik ging net verder, hè? Down. Sit. Hut. Ik moest schuin rennen en dan recht. En ik dacht echt, oh, moest ik nou eerst recht, eerst schuin? En moest ik die bal vangen? Waar is die bal? Dus dat is wel, ja, je moet wel echt gefocust zijn met wat je moet doen. Dat was ik niet. En wat vond je ervan? Ja, ik vond het leuk, maar ik denk niet dat het mijn roeping is. Ik zit op zoveel toiletten, je kijkt door die helm en ik zie jullie allemaal staan, maar ik zie die bal niet meer. Ik weet gewoon niet waar ik kijken moet. Is ook heel lastig hoor, ja. In het begin dacht ik echt, nou dat zou echt niks voor mij zijn en noem maar op, maar dat was meer door het ruigen en zo vermoeiend. Maar dan denk ik, nee, eigenlijk nu ik het zo heb gezien, is het hartstikke gezellig. De dames zijn hartstikke leuk. En je gaat niet weg met een gebroken neus, gebroken sleutelbeen. En over de blessures hoef je echt niet bang te zijn, denk ik.